Afghanistan. Het betekent letterlijk land van de Afghanen. Maar de afgelopen 40 jaar is daardoor burgeroorlogen, staatsgrepen en de strijd tussen Oost en West geen sprake meer van. Against Al-Qaeda terrorist training camps. To send an additional 30,000 U.S. troops to Afghanistan. In een moordend tempo verscheurde het land dat ooit een paradijs was voor hippies en backpackers, compleet. De angstaanjagende opmars van de Taliban. We volgen 3 mannen en hun gezinnen die ruim 20 jaar geleden hun moederland noodgedwongen moesten verlaten en inruilden voor het Limburgse vaderland. Wie zijn deze mensen? Wat hebben ze allemaal meegemaakt? En hoe voelen zij zich nu? Toch nog Afghaans? Misschien wel Nederlands? Of gewoon een echte Limburger? We zoeken het allemaal uit in de docuserie Ik Ben Afghaan.